Wat mij naar Friesland trekt? Mijn familie woont er en mijn oma komt er vandaan. Mij trekt naar Friesland de Elfstedentocht. Mij ook. Want ik vind het heel leuk om mensen te zien schaatsen. Ik ook. Echt heel leuk. Zo leuk. Zelf vind ik schaatsen natuurlijk ook leuk. Alleen schaats ik het liefst op kunstschaatsen. Maar mijn moeder zegt dat dat voor watjes is. Daarom schaats ik meestal op nol. Ik heb ook Nora, alleen ik vind het veel lekkerder schaatsen met kunstschaatsen.